Jaren en Sjen vergongen sneun en steun op industrieterrein de Waardven op Jouwer. Het supermotorbarren is een combinatie van cross en diekrace. Maar er wie meer te Sjen. Zo winnen er demo's van alle racemodus, waaronder Kreitlers, Apria's uit de jaren 60. Een lust voor het eer van de echte motorleefhebber. En dan een wedstrijd meetellen voor het event NK in de Euroklasse met daarin Oege de Jong uit Steggeda als Jennerste Vries. Hij had nummer 161. De beelden van de helmcamera komen van Johnny Stobbe uit de Wilp. Zowel sneun als sneun binnen er twee mansjes verrieden, waaruit het klassement opmaken wordt. Oege de Jong stiert in de middenmoot van het klassement. In de eerste maas juster waard Oege achtste. Maar in de laatste maas voel hij van de motor en dat kost hem een paar plekjes. Een maas door het 20 minuten plus 1 rondje. De lengte van het circuit is ongeveer 2 kilometer. En per ronde had deze coureurs om en erbij 1 minuut en 26 seconden nodig. Het let hem rieden dat het op laatst een conditieslag wordt. Oege de jongens met je valpartij werd een paar plekjes opschoot en Sil naar een 8e plek en een 11e plek. Totaal op het 10e plek in het klassement eindigen. Ik heb 25 jaar baansport erin, geldbaan. En nou ja, op een gegeven moment, in 85 ben ik eigenlijk, nou, ik heb wel zeggen, door de eerste Nederlander een beetje begonnen met supermotor erin. We toen de tijd in België, weer een hele grote wedstrijd en in Duitsland, ik vrij grote wedstrijd, dat deed ik dan aan mij. Nou, hoger op in het klassement, het is denk ik haast net geen achtste is een beetje het plek wat ik reden ken. Het hek kan los. En kleerbootje van de start. Het is de nationaalklasse die correct onder de Euroklasse valt. Hierin riet Michiel Nieuwland uit Rieën met nummer 290. En ik Richard Faber uit Sint-Jabek met 200 een centje. Michiel pakt voordadelijks de leiding voor de nummer 1 in het klassement, de Belg Nicolas Desailly. Maar ik hield dat een wedstrijd 20 minuten plus 1 rondje wordt. Het is de Belg die zijn klasse toont op deze meetellende wedstrijd van het Iepen NK. Hij is Michiel Nieuwland definitief kwijt. In het restant van de wedstrijd kan de coureur uit Rieën zonder zwierigheden zijn tweede stek vasthouden. En dat geldt ook voor het algemene klassement. En zo is de kans groot dat Nieuwland takkenbier promoveert naar de Euroklasse. Ik heb het wel verwacht op zich, maar je wil altijd in worden. Je hebt hier nu juist er allemaal gezien. Ja, juist heb ik maand gewoon. Nou, dat ging goed. Tweede plek. Ik heb altijd volhouden. En de eerste man die gaat gewoon hudderen.